Dan is het taaiwaar, volop taaiwaar. Het begon van de morgen met gledens. En die gledens die zullen we de komende nacht niet nog wel eens even houden. In de maandtijd, in de nacht, in de joentijd. Wanneer het opklaart, kan het samen begeleid worden. Want die ondergrond is natuurlijk nog koud. Ja, en hoe taaiwaar sprutsen? Nou, het zal deze mannen wel sabluwen, maar is even kwakkelend waar. Is even een steertje van Koning Winter. Maar dat blijft het dan niet bij. Joen en vannacht. Joen eerst nog eens even rein, daarna droge periode, misschien nog een beetje rein en een paar opkledings. En als het opklaart, kan het gelijk glad worden. Houd daar rekening mee. Temperaturen vannacht 1 en 4 graden. De hoogste temperaturen natuurlijk op de eiland. En dan de wind. Die komt uit het noordwesten bij. In het kust- en maatgebied krijgt zich grafiek van Zuid. Die viel koud aan, hè? Want er lijkt al je nog ijs op in de Waterdzee. Dan zet ik terug naar morgen. Morgen dan mij eerst eens even wat lichter aan misschien. Ik wil weer eens even een opklaring. Let er op het dag weer aan. En de temperaturen morgen dan 6 of zo'n graden. Echt taaiwaar. De wind die komt uit het noordwesten, krachtig in het kustgebied, matig verderop de provincie. In de joentijd in de nacht 3 of 4 graden en konzenbruin. Het vooruitzicht. Waanzin. Rein, maar let er sneeuwen. In de joentijd in de nacht sneeuwen. Bij temperaturen noemen erbij 0, hoe daar is nog zo'n 6 graden. En dan terug naar Toons en Vreed, 6 of zo'n graden. Het blijft dus gewoon taaiwaar, maar uit terug rein, lichte rein. Ja, nou ja, en de zinnen die had het zwier. In het weekend zult het net volle oorzaken, snij misschien wel sneeuw. We moeten maar weer even in het waarschuwen.